De regering Boutersen zal er alles aan doen dat de bananensector blijft voortbestaan. Dat zegt minister Rabin Permisser, die niet te spreken is over de wijze waarop de Food and Agricultural Industries, die 90% aandeelhouder is van dit particulier bedrijf, haar vertrek uit Suriname bekend heeft gemaakt. Nadat de regering de afgelopen dagen is ingekomen met de salarissen van ongeveer 700 medewerkers te Yarikaba en Nieuw-Nikeri, bleek al dat er iets mis was met de financiële positie van het bedrijf. In de aankondiging van het vertrek wordt aangegeven dat vanwege de politieke, financiële en economische toestand van Suriname het verder opereren in ons land onmogelijk is. Voor minister Permisser zijn dit geen gegronde argumenten, daar de FAI 90% aandeelhouder is van het bananenbedrijf en alles in eigen handen heeft om een winstgevende operatie te draaien. Er zullen juridische stappen volgen op het besluit van FAI, te meer daar het om het Belgisch bedrijf gaat dat beter zou moeten omgaan met de belangen van onder meer de werkers die deel uitmaken van het bananenbedrijf. Daarom heb ik de woorden genomen zonder enige verantwoordelijkheidsbesef. Als een dief in de nacht trekt u zich terug. Stel eens voor dat de Surinaamse onderneming dit in West-Europa had gedaan. Mensen laten werken, niet betalen, afwezigheid, etcetera. Juist tegen die achtergrond heeft deze regering, deze president, dinsdag met de bekende boodschap mij hier naar het parlement gestuurd. Dat wij onze medeburgers niet in de steek laten. Als gevolg waarvan de operatie gisteren en vandaag en in nauw overleg morgenochtend met het lokaal management, de vakbonden, de beide vakbonden, kijken wij hoe we verder opereren. Voor de regering is er genoeg potentie in het bedrijf om de bananensector veilig te stellen. Toch zal er vanuit de overheid een investering nodig zijn van tussen de 50 en de 100.000 dollar om de geplande exporten veilig te stellen. De regering gaat op deze ingeslagen manier door. Wij gaan de zaken minutieus met elkaar doornemen, met als insteek dat wij welheil zien in het bedrijf. Het heeft perspectieven. Europa is niet de enige markt voor wat bananen betreft. Andere markten zijn aantrekkelijker, voorzitter. Trinidad is er één van. Eind van de maand gaat een delegatie onder leiding van LVV naar Barbados. Is ook een aantrekkelijke markt voor onder meer bananen.